Welkom bij De Nieuwe Wereld, verdiepende gesprekken in een tijd van verandering. Mijn naam is Ad Verbrugge en vandaag is bij mij te gast Dick Bijl, oud-huisarts en epidemioloog. Dick, welkom. Dank je. Ja. Fijn dat ik er weer ben. Ja, zeker. Fijn dat je inderdaad ook de tijd en moeite hebt genomen om langs te komen. We hebben nog samengewerkt rond jouw boek, De Pandemische Chaos. Ja. En je stuurde me vrij recent een artikel toe, waarin je nou toch zowat bedenkingen op tafel legt met betrekking tot het fenomeen fact-checkers. Ja. Dat was in Over Nu. En ik vond het een interessant artikel en het was voor mij voldoende aanleiding om je uit te nodigen om daar eens over van gedachten te wisselen. Ja, voordat we daar concreet op ingaan, misschien toch even heel concreet voor de mensen die jou niet kennen. Wat is je achtergrond? Nou, mijn achtergrond is, ik heb geneeskunde gestudeerd. Ik ben daarna verder gegaan als huisarts, een huisartsopleiding gedaan. En meerdere jaar gepraktiseerd, maar toch ook veel interesse in wetenschappelijk onderzoek gekregen. Ja. Onder andere in het Nederlands Astma Centrum in Davos opgedaan. En ik heb in 1995 de opleiding epidemiologie gedaan aan de VU. Mm-hmm. En gespecialiseerd in medicijnonderzoek en klinisch onderzoek. En ben toen begonnen bij het Geneesmiddelenbulletin, eerst als redacteur, later als hoofdredacteur. En in 2017 ben ik daar gestopt. En sindsdien geef ik lezingen, schrijf ik artikelen, boeken. Ja. En vooral over medicijnen, ook over vaccins. Ja, je zit ook in een internationale netwerk, hè? Ja, klopt. Ik ben nu nog voorzitter van de internationale groep van medicijnbulletins. Dus dat is een wereldwijde organisatie die destijds is opgericht door de WHO en de Europese Commissie. Mm-hmm. Met het idee om overal in de wereld onafhankelijke bulletins op te richten en te ondersteunen in het beschrijven van nieuwe medicijnen en vaccins. Ja, nou ben je hier ook al eerder te gast geweest, onder andere bij Marlies Dekkers. Je hebt ook meegedaan aan onze eindejaars uitzending. Ja. Ja. In een van die eerdere uitzendingen is ook wel het een en ander voorbij gekomen over jouw onderzoek naar medicijnen en vaccins. En dat jij ook in die hoedanigheid, ook als onderzoeker en ook als degene die zo'n bulletin, in dat netwerk van bulletins zit, ook wel je bedenkingen hebt over zowel eigenlijk informatieverspreiding als de invoering van een bepaalde medicijnen, waarbij je ook in de richting van instanties en ook in de richting van bijvoorbeeld van de Nederlandse overheid ook zegt, er ontbreekt deskundigheid. Ja. En dat is niet zomaar iets, dat heeft verregaande gevolgen. Misschien kun je toch ook even kort een aantal van die hoogtepunten ook in jouw eigen zoektocht en onderzoek naar voren halen. Ja, er zijn natuurlijk een heleboel zaken op gaan vallen naarmate ik langer bij de bulletin werkte. Hè. De farmaceutische industrie, daar werd toch steeds duidelijker van dat ze nogal apart omgingen met wetenschappelijke gegevens en onderzoek. Ja. Aanvankelijk beperkte ik me tot het samenvatten van die onderzoeken voor artsen en apothekers, met hier en daar een kritische kanttekening, maar later werd toch steeds duidelijker dat die conclusies vaak niet klopten, die de onderzoekers, met name dus die verband hielden met de farmaceutische industrie, dat die onderzoekers te positieve conclusies trokken uit de onderzoeken. En dat was één punt. Later werd duidelijk dat de industrie regelrecht fraudeerde met de onderzoeken. En dat was natuurlijk heel ernstig en dat kwam met name aan het licht met het onderzoek met kinderen, mm-hmm, adolescenten die depressies hadden en die dan behandeld werden met antidepressiva. Glaxo, een van de producenten van die middelen, mm-hmm, die werd aangeklaagd door de New Yorkse procureur-generaal. En daar hebben ze een schikking getroffen. Ze moesten een paar miljard betalen. Maar ze moesten ook al hun gegevens op hun website zetten. Toen konden onafhankelijke onderzoekers mee aan de gang. En toen bleek dat
hun antidepressivum niet werkte, maar bovendien ernstige bijwerkingen had. Zoals suïcide. Hè? Zo. En dat, ja. dat is natuurlijk buitengewoon ernstig, dat je kinderen, adolescenten die op zich een klachten hebben, een ziekte hebben, dat die door het medicijn zelfmoord gaan plegen. Ja. Toen bleek dat de FDA, dus de registratieautoriteit in de Verenigde Staten, de waarschuwing had gegeven dat kinderen, of dat die antidepressiva voor kinderen in feite gevaarlijk waren. Later hebben ze eraan toegevoegd dat dat ook voor volwassenen gold. Hè. Dat bericht hebben ze later weer van de website afgehaald. Maar het probleem met antidepressiva is kenmerkend voor hoe de registratieautoriteit de onderzoeken analyseert die fabrikanten aanlevert. Dus veel te weinig kritisch, mm-hmm. veel te weinig doorvragend. En ja goed, dat heeft natuurlijk ook te maken met de opdracht die zij van de politici hebben gekregen. Met name van het Europese parlement hier in Europa. En dat is niet in het belang van burgers. Inmiddels zijn medicijnen opgeklommen tot de derde doodsoorzaak in de westerse landen. Na hart- en vaatziekten en kanker. En, ja, onvoorstelbaar, hè? Als je dat tot je door laat dringen. Ja. ja. En dat is dat probleem wordt alleen maar groter. Want de controle en het toezicht op die medicijnen en vaccins, die wordt steeds meer versoepeld. Fabrikanten hadden al de laatste jaren een toenemende mate van vrijheid om hun middelen geregistreerd te krijgen en in de handel te brengen. En dat, dat zagen we aan die nieuwe dure medicijnen. Die heel vaak absoluut niet voldeden aan minimale eisen qua werkzaamheid en veiligheid. Nu tijdens de pandemie is dat alleen maar... Laten we die nog even laten rusten, komen we dadelijk over te spreken. Ja. Nee, want wat je schetst doet me ook denken aan een uitzending die wij hier een keer hebben gewijd aan de film Dope Sick. Misschien heb je hem ook gezien, dat het wat betrof eigenlijk het hele schandaal rond Oxycontin. Ja. In Amerika. Ja. Dat was van de producent Purdue, geloof ik of zo? Ja, Purdue. Purdue. Ja. En is uiteindelijk uitgemond toch in een vrij lange rechtszaak. De kwestie speelde al in de jaren 90. Is eigenlijk in het heel lang voort blijven slepen. Ja. Inmiddels is ook duidelijk dat daar toch miljoenen mensen echt slachtoffer van zijn geworden. Ook extra doden. Ook, hè. Dus het is een... onvoorstelbaar eigenlijk, dat zoiets zo lang kan voortslepen. Ik zag daar, maar misschien kun jij daar nog wat meer licht op werpen, dat er ook echt wel sprake was van een, laten we zeggen, een ongezonde verstrengeling tussen de industrie en de FDA. Dus dat mensen die eigenlijk, laten we zeggen, binnen de FDA misschien een mooi salaris hebben, maar toch bescheiden, dat die ook carrière kunnen maken wanneer ze later weer voor de industrie gaan werken. Dat was in dit geval ook zo. En dat er dus een soort netwerken gaan ontstaan waarin die twee te dicht op elkaar komen. Ja. Nou schetste jij ook al een bepaalde ontwikkeling. Is dat ook iets wat je de afgelopen decennia, laten we zeggen, in Europa en ook in Nederland hebt zien gebeuren? Ja, dat is eigenlijk het bekende draaideurfenomeen. Hè? Ja. Ambtenaren van ministeries die gaan naar de industrie en omgekeerd, zodat ze heel goed weten hoe de processen verlopen in elkaars organisaties. Daar is wel... Ja, dat is nog een factor meer. Dus doet me denken ook aan de analyse die ik destijds met Jelle van Baardewijk en Willeke Slingeland maakte over eigenlijk de vijf machten. Hè? En ik heb het over politiek, maar ook de bestuursmacht, partijmacht, bestuursmacht, maar ook expertmacht en weer kapitaalmacht en dan mediamacht. Eigenlijk die als het ware in één netwerkstructuur komen. Maar jij brengt dus eigenlijk die bestuurlijke macht ook in als een onderdeel. Dus dat zie je dus ook. Ja, dat zie je heel duidelijk. Dat zie je met name dus aan het feit hoe die medicijnen geregistreerd worden. Hè? Mm-hmm. Dat daar
Ja, dat is toch meer een soort gentleman's agreement. Hè, van wij leveren jullie als industrie de onderzoeksgegevens aan. En wij verwachten eigenlijk dat jullie ons gewoon gaan volgen. Want we hebben dat goed onderzocht. Hè. Wij zijn het meest deskundige op dat gebied. Ja goed, en dan heb je bij de ministeries... daar heb je dus een cultuur van mensen die geen verstand hebben, geen inhoudelijke kennis hebben van onderzoeksmethodologie, van medicijnen, van vaccins. Maar wel relaties. Maar wel relaties, inderdaad. En lobbywerk is daar ook heel goed. We weten dat de industrie circa 10 keer zoveel lobbyt en geld beschikbaar daarvoor heeft dan onafhankelijke organisaties. Dus de stem van de industrie die wordt uitstekend gehoord in Den Haag, bij VWS, maar ook in de Europese Unie. Ja, is dat nou veranderd met, laten we zeggen, aanvankelijk de centrale positie van de Nederlandse autoriteit en nu ook de Europese? Zie je dat eigenlijk die problematiek groter wordt door die opschaling? Ja, die wordt aanzienlijk groter. Het was in het verleden zo dat het CBG, College ter Beoordeling van Geneesmiddelen, nogal eens een enkele keer kritisch was, hè, ja, over een nieuw medicijn. Mm-hmm. En dan adviseerde om dat maar niet toe te laten in de Nederlandse markt. Bijvoorbeeld dat middel Mediator. Hè. Heb je misschien... Ja, dat ken ik niet. Dat is een middel wat, er was een afslankmiddel voor diabetes. Dat is een enorm schandaal geworden in Frankrijk. Er zijn duizenden mensen overleden. Heel veel mensen zitten met een verwoest leven. Maar in Nederland keurde het CBG dat middel niet toe. Nu speelt het CBG een hele bescheiden rol, hè, bij het beoordelen van nieuwe medicijnen. Maar ze kunnen wel taken toegewezen krijgen vanuit de EMA. En dat... Dus de EMA wordt wel de centrale autoriteit. Ja, absoluut. En zijn er landen zoals bijvoorbeeld Duitsland of Frankrijk die daar nog meer een eigen positie in innemen, of kun je dat niet zeggen? Nee, dat wordt alsmaar minder. Mm. Maar het is wel zo dat elk land een specifieke deskundigheid heeft op het beoordelen van medicijnen. Mm-hmm. En dat ze dan bepaalde opdrachten krijgen van de EMA om iets uit te zoeken. Okay. Dus bijvoorbeeld een nieuw vaccin beoordelen. Dat kan bijvoorbeeld gedaan worden door de Fransen. Een nieuwe pijnstiller, een nieuwe opioïde pijnstiller kan bijvoorbeeld door de Duitsers gedaan worden. Die zijn daar goed in. Het is een soort arbeidsdeling. Ja, precies. Ja, maar dat betekent ook dat er een bepaalde expertise binnen landen gaat verdwijnen. Of in ieder geval op, laten we zeggen, op autoriteitsniveau verdwijnt. Ja, ze hebben, we zagen dat bij de goedkeuring van het vaccin, hè, mm-hmm, dat mRNA-vaccin. Ja. Het CBG was er al klaar mee met de beoordeling en moest toch wachten op hoe de EMA daarop zou reageren. Dus zij hadden al langer geconcludeerd dat het zou werken. Het is natuurlijk wel zo dat die deskundigheid binnen het CBG, ja, die wordt aangeleverd door apothekers, door farmacologen, door artsen. Hoe zat dat bulletin van jou er dan, van jullie er dan in? Want jullie gaven dus deden eigenstandig onderzoek. En gaven zelf adviezen. Wat je bijvoorbeeld bij in die serie. Dus over Purdue tevoorschijn zijn gekomen, is dat ook die informatievoorziening eigenlijk in hoge mate werd gestuurd door in dit geval die farmaceutische industrie. Ja, dat doen ze. Dat bulletin waar ik werkte, dat was destijds opgericht door het ministerie van Sociale Zaken. Omdat ze vonden dat de artsen en apothekers in Nederland onvoldoende onafhankelijke informatie kregen. Aha, dus dat was een soort tegenmacht organiseren, ja, eigenlijk. Ja, dat is op zich goed. Dat was op zich heel goed. Kijk, hoe lang bestaat het dan? Ja, 55 geloof ik bijna. Ja, in die periode, zo mid 20e eeuw. Ja, rond 1967, een paar jaar daarvoor, was in Engeland Drug and Therapeutics Bulletin opgericht. En het eerste bulletin was de Medical Letter. Oh, oké, jaren 60, ja. Die waren opgericht dus door
consumentenorganisatie. En dat is wel van belang. Ja. En de overheid volgt in veel West-Europese landen. En ja, goed, tegenwoordig is het natuurlijk eigenlijk gewoon compleet tegenovergesteld. Dus ja, overal monddood gemaakt. Want even toch die jaren 60, want toen hebben we natuurlijk ook wat schandalen gehad, hè? Mijn generatie had het dan over Softanon-baby's. Ja. Dat was volgens mij ook een beetje zo de jaren 60, toch? Ja, dat klopt. Dat was rond 1960. Hè. Ja. De Duitse fabrikant Grünenthal had toen thalidomide, Softanon, op de markt gebracht. Voor de behandeling van slaapstoornissen en misselijkheid in de zwangerschap. En dat middel bleek dus ernstige aangeboren afwijkingen te geven bij kinderen. Veel te korte armen, veel te korte benen. Ja, nee, dat is echt typische Softanon-baby's had je. Ja, maar weet je, opmerkelijker was dat dus in Amerika, er was een onderzoekster, Frances Kelsey. Ja. En die vertrouwde de gegevens van die Duitsers niet in de zwangerschap. En die adviseerde om dat middel niet toe te laten in Amerika. Met als gevolg dat Softanon-drama daar zich niet voordeed. Oké, en hoe lang heeft het hier geduurd voordat het uiteindelijk van de markt werd gehaald? Dat duurde denk ik een paar jaar. Toch wel. Kijk, het was wel zo dat deze hele affaire gaf aanleiding tot het instellen van die registratieautoriteit. Ja, precies. Ja. In de Verenigde Staten had je toen al de FDA, die regels werden strikter. En in Europa kwam het CBG en in allerlei andere landen werd dat opgericht. Zij moesten dus toezicht houden op de kwaliteit van de nieuwe medicijnen. Er werden allerlei hele uitgebreide regels voor opgesteld. Hè. Dat onderzoek duurde vaak een jaar of 10. Hè. Moesten allerlei patiënten aan meedoen, uitgebreid proefdieronderzoek. En dan nog was het. Dus eigenlijk een nieuw protocol opgesteld. Ja. Door die autoriteiten. Nou, een echt goed protocol. Een goed protocol, ja. Ja. En dan moesten dus, naast het proefdieronderzoek, laboratoriumonderzoek, moesten dus fase 1 tot en met 4 onderzoek worden gedaan. Ja, ja, dat nam gewoon jaren in beslag. En dat was goed. Ja. Dat was echt goed, want daarna deden zich nog wel eens problemen voor. Maar echte rampen toch 10, 20 jaar niet. Nee, toch even nog over die Softanon. Over hoeveel slachtoffers hebben we het dan? Dat is moeilijk. Is er enigszins zicht op? In Nederland wordt gesproken van enkele tientallen slachtoffers. Oh, dus dat valt eigenlijk nog wel mee. Ja, maar goed. Je zal het maar zijn, maar ja. Ja. Maar in Europa dus aanzienlijk meer. Aanzienlijk meer, ja. Absoluut. Goed, ja, je raakte er al enigszins aan. Ik ga toch nog één vraag. Want ik zei al, welke positie neemt dan dat bulletin, waar jij ook de hoofdredacteur van bent geweest? Ben. Welke positie neemt dat bulletin daar binnenin, binnen dat veld? Nou, het was natuurlijk eerst gewoon een informatiebron, hè, voor artsen en apothekers die wat meer wilden weten over de achtergrond van die medicijnen, hoe ze werkten, wat de bijwerkingen waren, wat de contra-indicaties en zo waren. Nou goed, dat werd allemaal beschreven en dat was een onafhankelijke bron met informatie. Eigenlijk belangeloos dus. Ja. Werd dus gefinancierd door de overheid. Maar die overheid die begon steeds moeilijker te doen. En wanneer, over welke periode hebben we het dan? Nou, dat was al voor 1990 werden er al pogingen ondernomen om ons kalt te stellen. Hè. Toen werkte ik er nog niet. En dat hebben ze daarna nog meerdere keren herhaald. Hebben ze de subsidie ingetrokken ook? Nou, dreigingen met subsidies. Taakuitbreidingen tegenhouden, zich willen bemoeien met de inhoud. Hè? Ja, dat is natuurlijk wel een, laten we zeggen, een praktijk die we inmiddels ook op allerlei andere domeinen tegenkomen. Exact. Ja, maar jullie waren daar stevig genoeg voor om tegenspel te bieden. Ja, er was toen, we kregen toen ook steun van de politieken. Van de meeste leden van de Tweede Kamer. Toen had je ook nog artsen en apothekers die in de Tweede Kamer zaten. En die zagen het belang van het bulletin in. En dat, geleidelijk aan deed de overheid steeds moeilijker. Vooral onder leiding van de VVD-ministers op VWS. Okay.
En voor mij was op een gegeven moment de maat vol. En ik heb dat toen ook uitgelegd in een interview met de Argos, mm-hmm. 2017. Zo lang is het geleden ook dat je de. Of zo lang, ja. Je hebt het tot 2017 of 16 of zo. Tot wanneer heb je erin gezeten? Ja, tot juli 2017. Toen ben ik eruit gestapt. Ja. Ja. En dat was omdat die druk ook te groot werd? Nou, ik ervaarde te veel tegenwerking. Want ja. Ik kreeg natuurlijk wel commentaar van schrijvers wat positief ja. over die medicijnen. Maar dat was volstrekt onmogelijk, omdat de onderzoeken waarop wij ons baseerden, die waren gewoon slecht. Gewoon slechte onderzoeken. En met slecht onderzoek kun je geen goede conclusies trekken. Dat is uitgesloten. En wat was jullie, laten we zeggen, academische status als bulletin? Over de... Academische status? Het bulletin was geïndexeerd in een aantal van die elektronische zoekmachines. En ja. Het werd ook verspreid onder studenten, geneeskunde en farmacie. Aanvankelijk ook tandheelkunde, maar dat moest allemaal wegbezuinigd worden. Vooral die laatste. Dus het werd verspreid onder studenten. Op faculteit. En het werd bijgesloten bij de medische, farmaceutische en tandheelkundige tijdschriften. Ja, ja. Oké. Okay. En dat, dat was wellicht de belangrijkste reden dat ik er niet meer wilde werken. Dat heeft VWS stopgezet, die papiereditie. Dus dat betekent dat een apotheker die dus eens in de maand zijn vakblad opende, zag daar een bulletin in. Ja. En dat mocht dus niet meer van VWS. Nou, je hoeft niet veel verbeeldingskracht te hebben om erachter te komen van wie dat initiatief uit is gegaan, natuurlijk. Dat is natuurlijk het lobbywerk van de farmaceutische industrie geweest. Ja, wie zaten er allemaal in dat tijdschrift toen jij er zat? Waren dat inhoudelijke experts? Ja, maar ook mensen uit de praktijk, ja. huisartsen, een aantal hoogleraren. Dus het bracht eigenlijk de hele keten bij elkaar? Ja. Dus van academische onderzoekers tot en met de gebruikers die in de praktijk zien wat de effecten zijn. Dat is eigenlijk de meest wenselijke situatie, lijkt me. Ja, klopt. Ja. Ja, goed. Dus jij hebt al de verschuiving waargenomen afgelopen decennia. Je bent vervolgens, of niet vervolgens, je deed ook zelf onderzoek. Je hebt verschillende boeken uitgebracht, hadden we het al over. Ik kan me voorstellen dat je dat na de breuk nog wat verder hebt uitgebouwd of geïntensiveerd. Ja, kijk, aanvankelijk had ik plan om met pensioen te gaan. Ja. Maar ja, toen dacht ik van, ik moest het pillenprobleem nog uitschrijven. Ja. Dit is het boek uit, wanneer? Ja, dit is de herziene uitgave, dus met wat extra hoofdstukken van eind 2020. Mm-hmm. En... dat boek, de eerste uitgave, 2018, ja, dat werd het beste. Dat is 2018? Ja. 2018. Ja, ik hou het toch eventjes hier voor me. Jawel, het bijzonder fascinerend boek. Je ziet er echt nog anders uit hier, Dick, op de achterkant. Dat is leuk. Maar goed, dat is een ander verhaal. Het pillenprobleem, daar schets je ook natuurlijk toch het hele netwerk eigenlijk, wat in het spel is. Ja. Maar jij hebt dat dus in de loop der decennia zien veranderen. Je bent er heel lang bij betrokken. En op een gegeven moment was voor jou de maat vol. Ja. Dat zegt natuurlijk wel iets over, laten we zeggen, de onafhankelijke kwaliteitstoetsing zoals die nu inmiddels plaatsvindt rond medicijnintroducties. Ja. Ja, kijk... die registratieautoriteiten die zijn destijds opgezet, ja, met name dus om het belang van de burgers op te beschermen. Hè? Ja. Dat ze veilige medicijnen krijgen die goed onderzocht zijn. En wat we nu dus de laatste jaren zien met die nieuwe dure medicijnen voor zeldzame aandoeningen, voor kwaadaardige aandoeningen enzovoort, hè, dat die worden gewoon heel slecht onderzocht. Het Franse blad La Revue Prescrire, hè? Mm-hmm. Dat is een van die bladen die is aangesloten bij mijn internationale club. Yeah. Die heeft, die keurt dan de nieuwe medicijnen, dan geeft ze labels. En ja, 2/3 tot 3/4 van die medicijnen krijgen meestal een rode kaart. Dus dat betekent gewoon onvoldoende onderzocht.
ernstige bijwerkingen, gevaar voor de burgers. Ja, ja. Ik zag ook dat bij die internationale vereniging dat daar ook toch wel grote namen bij zitten. Is het nou zo dat bijvoorbeeld de positie van dit onafhankelijke autoriteit in Engeland beter is dan in Nederland? Of maakt het eigenlijk geen verschil meer? Zie je dat het overal een beetje op dezelfde manier verloopt? Je bedoelt de organisatie binnen mijn club? Ja, nee, dus ook dat daar nog, laten we zeggen, iets meer tegenwicht kan worden geboden. Ook in de richting van hun eigen nationale politiek dan. Of is dat overal een beetje hetzelfde verhaal als in Nederland? Ja, dat is in veel landen is dat wel zo. Kijk, in Duitsland, daar heb je een paar uitstekende kritische bladen. Mm-hmm. Artsenij Telegram. Ja. Artsenij... En die worden ook gewoon goed verspreid en die worden gelezen. Ja, maar die hebben dus een abonnementensysteem. Hè? Ja, ja. En dat is bijvoorbeeld in Frankrijk is dat ook het geval met La Revue Prescrire. Mm-hmm. Ja, en door die abonnementen kunnen ze bijna 100 mensen in vaste dienst nemen. Ja, ja, en zijn ze onafhankelijk dus van ook wat hun financiering betreft van de overheid. Ja, dat klopt. En dat is natuurlijk... Dat zou jij in Nederland dan eigenlijk ook willen hebben, toch? Nou ja, goed, dat was ook een van mijn punten, inderdaad. Dat ja. Ik eigenlijk wilde... Ik wil weg bij die overheid. Die overheid rijdt ons in de wielen. En het is niet goed. Dat is heel ongelukkig, hè? Dat zo'n verhouding is. Want die zou de overheid moeten voor de burgers zijn, toch? Dus dat, maar ja, goed. Ja. Ja, dan komen we inderdaad bij de pandemie. Daar heb je ook de nodige kritiek op geleverd. En nou, ik refereerde al aan jouw artikel rond de fact-checkers. Want die... Ja. Ik denk, sterker dan voorheen het geval was, hebben die ook echt wel een belangrijke rol gespeeld binnen, laten we zeggen, het netwerk. Dus mediamacht is hier ook een heel uitdrukkelijke rol gaan spelen. Ja. Hoe kijk jij eigenlijk naar, terugkijkend naar de afgelopen 2 jaar, naar wat je hebt zien gebeuren? Heeft het je verbaasd? Nou, het heeft me wel verbaasd. Aan de andere kant is het zo dat al enkele decennia de sprake is van een ontwikkeling waarin onafhankelijke informatie over medicijnen steeds moeilijker verspreid kon worden via de reguliere media. Hè? Ja. Ik heb wel eens een paar keer een briefje ingezonden brief gestuurd naar bijvoorbeeld Trouw. Mm-hmm. En dan kreeg ik als reactie terug, ja, we kennen uw mening al, meneer Bijl. En dan plaatsten ze het niet. Dus dat hoorde ik ook van mijn internationale collega's. Steeds moeilijker werd het om gehoord te worden. Ja. Dat het nu in de afgelopen 2 jaar zo... Dus je zou zeggen, de voedingsbodem was er al. Het klimaat ging al die kant op. Ja. Exact. En met name dus die fabrikant Pfizer van het mRNA-vaccin. Ja. Dat was echt een koploper in het bedreigen van de onafhankelijke informatievoorziening. Behalve dat zij zelf regelmatig in de beklaagde bank stonden, hè, bij rechtbanken, omdat ze fraude hadden gepleegd, wilden ze ook de reviewprocessen van die onafhankelijke tijdschriften wilden ze beïnvloeden en een verbod op laten leggen door de rechter. Nou, daar waren wel verstandige rechters gelukkig in de Verenigde Staten. Die hebben dat niet goed gevonden. Maar ja, goed, de afgelopen 2 jaar is het echt in een stroomversnelling geraakt. Dat onvoorstelbaar hoe weinig kritisch die reguliere media zijn. En wat we dus zien, dat is dat de onafhankelijke wetenschap en de onafhankelijke journalistiek gewoon ten gronde worden gericht. Met als gevolg dat burgers, dat het belang van de burgers steeds minder verdedigd wordt en gehoord wordt. Ja, het fascinerende, en daar handelt jouw artikel natuurlijk ook over, is dat we dus je zou kunnen zeggen, in de publieke ruimte nu een dynamiek zien waarin juist figuren zoals jij, of meer dat die onafhankelijke onderzoekers, of ze nou in de academie werkzaam zijn of uit de praktijk komen, eigenlijk in toenemende mate ook buitenspel worden gezegd, of worden gecanceld, of het is een soort verstotingsmechanisme. Ja. En daarbij spelen ook de zogenoemde fact-checkers een hele
bijna als een soort poortwachters een hele centrale rol. En jij zegt, ja, wat een eigenaardig fenomeen hebben we hier. En je verwijst ook naar dat artikel van Williams in The Guardian. Hè? Die, ja. Dus ja. Misschien kun je eens even schetsen hoe, hoe jij die nieuwe structuur dan ziet, ook van de publieke ruimte. En wat voor fundamentele problemen er kleven eigenlijk aan dat verschijnsel fact-checker. Ja, die fact-checkers die zijn eigenlijk gekoppeld aan de opkomst van die sociale media. Ja, het leek een soort reinigende instantie te zijn, hè? Ja, ja. Nou ja, goed. Als we dat dus goed gaan bekijken, dan... Wat die fact-checkers doen, dat heeft Paul Thacker, een onafhankelijke onderzoeksjournalist, heeft dat bij herhaling vastgesteld dat ze geen feiten checken, of die kloppen, maar meningen. En meningen, dan gaat het om meningen, of die wel gevallig zijn voor de overheid, voor de grote multinationals, hè? Big Tech, Big Pharma, noem maar op. En hij noemde zelf als voorbeeld de trial, dus het klinisch onderzoek van het mRNA-vaccin. Daar had hij over geschreven dat er bepaalde misstanden waren gesignaleerd. Hè. Er was fraude gepleegd bij dat onderzoek. En dat is niet in de reguliere media aan de orde gekomen, maar wel in kritische, onafhankelijke media. En daar worden nu nog processen over gevoerd, maar hij had puur geconstateerd dat er misstanden waren bij dat onderzoek. En nou, dan kreeg hij een fact-checker achter zich aan en die heeft hem neergezet als een corona-ontkenner, als een antivaxer en ook als een anti-wetenschapper. Dat is tegenwoordig het lot wat... dat was een gerenommeerde hoogleraar. En die wordt zo betiteld door... En wat is dan de status van die, op basis waarvan zegt zo'n factchecker dat? Wat is zijn eigen opleiding? Nou ja, als je geluk hebt zijn ze net afgestudeerd. Hè? Mm-hmm. Maar je refereert nu aan Ioannidis, hè? Die de meest geciteerde medische wetenschapper. Hè? Die werd ook door een factchecker gewoon onderuit gehaald. En in een artikeltje wat binnenkort op overnu.nl komt, komen we daarop terug. Hè? Peter Gutsche heeft daar ook een heel interessant boek over geschreven. Maar deze mensen worden dus gefactcheckt en die worden gewoon... hun leven, hun reputatie wordt gewoon geruïneerd. Dus wat hier aan de hand is, dat is dat de nieuwe media, de nieuwe structuren die zich hebben ontwikkeld met de reguliere media, dus nieuwe feiten gaan presenteren. Of moet ik eigenlijk zeggen, nieuwe meningen. Ja. Want het is heel erg moeilijk te controleren wat zij allemaal doen. In elk geval de Ioannidis en heel veel andere geleerden, Hennigan, Jefferson, die hebben dat allemaal uitstekend gepareerd. Maar dan horen ze er vervolgens niet meer van. Nee. En worden ze gebannen van bijvoorbeeld LinkedIn of Twitter. Dus dat is gewoon een hele... Ja, want die factcheckers die zijn ook volop actief in die nieuwe media. Facebook is natuurlijk heel bekend, dat hij ook zelfs artikelen uit wetenschappelijke tijdschriften op een gegeven moment heeft verbannen van het platform. Ja. Ja. Ik meen zelfs uit Nature of zo, was dat artikel. Maar hetzelfde gold natuurlijk voor Twitter. Nou ja, we hebben inmiddels natuurlijk met de komst van Musk naar het zich laten aanzien, zal dat wellicht iets veranderen. Maar die hele, we zeggen, big tech in de industrie heeft dus factcheckers die eigenlijk naar willekeur, maar of naar het belang van bepaalde machten en ook kapitaalmachten beslissingen kunnen nemen, of politiek. Ja. Ja, dat is natuurlijk een situatie die je niet wilt. Nee. Je wilt onafhankelijke, objectieve informatie die gewoon gecontroleerd kan worden en waarover je in discussie kunt gaan. Ja, dit is natuurlijk echt een ramp die zich aan het voltrekken is voor de journalistiek. En ze zijn er zelf natuurlijk ook deelgenoot van en zijn er deels ook gewoon zelf schuld aan. Ze hebben zelf schuld aan, omdat ze bewust
andere geluiden van onafhankelijke onderzoekers buiten de deur hebben gehouden. Ja. Ja, ik heb zelf natuurlijk destijds meegemaakt bij de NRC dat ik een interview heb gegeven en dat vervolgens op allerlei manieren werd gecensureerd. Terwijl ik eigenlijk mede op basis van mijn wetenschappelijke contacten een aantal zaken naar voren had gebracht. Ja, die eigenlijk gaandeweg ook gewoon duidelijk zijn geworden. Dus ook helemaal niet. Dus, maar zelfs het feit dat de vaccins nog maar in fase 3 bevonden, werd gewoon gelogend. Hè? Dus nee, want we hadden dezelfde status als aspirine. Ik sprak met de hoofdredacteur van nee, hoe kom je daarbij? Ja. En ik zei, ja, weet je, hier houdt het eigenlijk gewoon op. Weet je? Als je hier. Dit volgt helemaal niet het normale. Ik zeg, en dat kan, daar kun je goede redenen voor hebben. Hè? Maar je moet er wel eerlijk over zijn met elkaar. He, dus het betekent niet eens dat ik per se tegen die vaccins ben. Maar je moet wel het eerlijke verhaal met elkaar vertellen. Ja. Nou, we hebben het nu natuurlijk ook zelf waargenomen met rond Maurice de Hond. He, die eigenlijk aan een heel vroeg stadium die aerosolen these neerlegde. Ik heb hem ook al destijds in april, want ik vond het heel aannemelijk toen ik het hoorde. Ik dacht van nou, nodig hem uit. He, dus vertel je verhaal. Ik ben geen meteoroloog, maar... Laten we gewoon eens naar de data kijken en we kunnen allemaal nadenken. Goh, interessante these in ieder geval. Maar dat werd echt... En ik had mezelf ook al verbaasd over een aantal verschijnselen. Zoals die verspreiding van het virus op die cruiseschepen en zo. Ja. En ik, iedereen zat daar eigenlijk in quarantaine. Dus er moet iets meer aan de hand zijn, weet je. Dan die grote druppels. Ja. Die verspreiding via de handen en zo. Hè? En deurkrukken en... En het wonderlijke is, dat is ook later verschenen. Binnen de wetenschap had je eigenlijk heel veel al meteorologische aerosolen onderzoek. En dat is dus gewoon stelselmatig kennelijk onderdrukt. En, zo gaat dat. Ik viel van de week bijna van mijn stoel toen Kuipers ergens geïnterviewd werd op de televisie. En dat hij het had over wat we eraan moesten doen, hè, als het weer terugkomt, dat virus. Ja, we moeten zorgen voor goede ventilatie. Ja, toen dacht ik, jongens, geef dan toch in elk geval toe dat je aanvankelijk die gegevens niet kon interpreteren. Of in elk geval, maar doe niet zo schijnheilig. Nee, ik bedoel, nee maar het maakt het eigenlijk alleen maar. Je werkt eigenlijk conspiracy in de hand, hè, op die exact. Manier. Ja. Eventjes nog terug naar die factcheckers. Ja. Zeven geleden, toen ben ik ook eens gebeld door zo'n factchecker van een van de grote kranten in Nederland. Je zou hem bijna al gaan invullen, maar goed, ga verder. Dat was toen nog vrij nieuw. Ik lees die krant niet meer, dus ik weet niet of ze dat nu nog doen. Maar die stelde mij een vraag over antidepressiva. Ja. En daar was ik nogal deskundig in. En legde ze me een paar dingen voor. Klopt dit? Ik zei, ja, dat klopt. En klopt dit ook? Nee, dat klopt niet. Daar heb ik verwijzingen bij gezet. Dus het was gewoon helemaal niet te checken, inhoudelijk checken. Want het was een jonge journaliste, die ergens een jaar of 20 of zo, die totaal geen verstand van zaken had. Uiteindelijk werd er een stukje gepubliceerd waar geen touw aan vast te knopen was. En dat was gefactcheckt. Dus ik heb daar zelf in die factcheckers heb ik geen enkel vertrouwen. Want ze moeten natuurlijk een inhoudelijke discussie aangaan. En dan moet je wel buitengewoon deskundig zijn, wil je dat kunnen. Nou, zie je natuurlijk aan de andere kant toch ook wel op sociale media natuurlijk allerlei wildgroei. Er is inderdaad ook een stortvloed aan desinformatie. Sommige landen hebben er zelfs een eigen deskundigheid van gemaakt. Misschien maken heel veel landen zich er wel schuldig aan, maar dat laat ik even in het midden. Ja. Maar valt niet te ontkennen dat de meest idiote theorieën inmiddels rondcirculeren. Die als waarheden worden gepresenteerd. En dat je ook wel iets moet doen als traditioneel instituut tot tegenwicht. Ja. Dat moet. Dat zou moeten, hè? Ja. Die reguliere media die...
Nou, er komt nu af en toe eens een kleine mogelijkheid voor een onafhankelijke deskundige om zijn mening te ventileren, maar het is natuurlijk veel te weinig. En wat je als reactie dan ziet, dat is, en dat is natuurlijk wel een goede ontwikkeling, dat er heel veel nieuwe onafhankelijke media en platforms ontstaan. Nou ja, ja. De Nieuwe Wereld is natuurlijk ja. het beste voorbeeld daarvan, vind ik zelf. Mm-hmm. Daar kunnen mensen gewoon een goed beeld krijgen van de achterliggende problemen. En die worden goed uitgediept. En het is niet het belang van de omroep of de journalist die voorop staat, maar het belang van de geïnterviewde en de ontwikkeling van de onafhankelijke wetenschap en journalistiek. Ja, ja, en dan zie je dat. Hè. Je hebt in Engeland ook dat Unheard bijvoorbeeld, hè. Ook zo'n kanaal wat toch ook andere dingen wil belichten. Ja, tegelijkertijd zou het toch wel heel wenselijk zijn dat de reguliere media ook een iets andere praktijk gaat ontwikkelen. Een iets andere beleid gaat ontwikkelen. Ja. Want hoe je het ook went of keert, en dat hebben we ook bij de coronacrisis gezien, ja, die hebben toch ook een heel groot stempel gedrukt op de publieke opinie, op de stemming die er, hè, op ook de mate van angst die er in de samenleving. Dus ik bedoel, zowel de televisie als de radio en kranten, die hebben toch voor het grootste gedeelte het sentiment bepaald. Hè. Ja. Dus wat zou er nou eigenlijk moeten gebeuren als we. Ik verwees even naar die kwestie van de aerosolen, maar zo kun je ook natuurlijk naar de vaccins, de debat rond de vaccins, de effectiviteit. Wat is er? Nou, we zien dat daar eigenlijk toch wel een hele beperkte, om niet te zeggen vertekende berichtgeving over heeft. Terwijl er al eind 2020 al allerlei kanttekeningen konden worden geplaatst bij de verwachtingen. Dat is niet gebeurd. Hè. Daar heeft de overheid een rol in gespeeld, blijkt ook wel. Ja. Uit de WOPS, maar dan des te meer reden zou je zeggen om zo'n onafhankelijke tegenmacht te hebben. Nou, de pers zou die rol moeten vervullen. Met de factcheckers lijken ze zelf een claim op de waarheid te leggen. Maar nou, je gaf al aan dat klopt eigenlijk niet. Maar wat zou er dan wel moeten gebeuren? Nou goed, er moet eigenlijk. Wij moeten. Een beroep blijven doen op tijdschriften, kranten en media om onafhankelijke stemmen te laten horen. Kijk, het Nederlands Tijdschrift voor Geneeskunde, die heeft van Maurice de Hond ook een artikel geplaatst. Hè? Ja. En ook van andere groepen artikelen geplaatst. Ja, dat zouden ze gewoon moeten intensiveren om geloofwaardig te blijven. Dat geldt ook voor heel veel kranten, vooral de zogenaamde kwaliteitskranten in Nederland. Die zegt, het begint eigenlijk met het toelaten van stemmen, in ieder geval van mensen met een zekere reputatie of kennis van zaken, dat die gewoon ook toegang krijgen. Daar begint het mee. Ja, daar begint het natuurlijk mee. Maar of dat mogelijk is, dat waag ik te betwijfelen. Waarom niet? Nou ja, kijk, heel veel van die grote dagbladen, die zijn in handen van een paar multimiljardairs uit België. Ja. En dat. Dat is een Nederlandse situatie. Ja. Nou goed, in buitenlandse kranten, daar is het vaak wat genuanceerder. Maar hier in Nederland ligt het wel heel erg lastig. Die angstcampagne, dat is. In gang gezet door de overheid natuurlijk. Ja, was in Engeland ook gevallen. Ja, in heel veel andere landen. Ja, heel veel andere landen. Maar dus, ja, we zijn daar zeer kritisch op geweest, maar het is in mijn ogen echt volstrekt onverantwoord dat een overheid angst inzet als een middel om beleid door te voeren. Ik vind dat is echt dat is iets wat inderdaad in totalitaire structuren gebeurt. Het is antidemocratisch. Ja. Het zet eigenlijk het denken stil. Het is bovendien ook zeer schadelijk voor de volksgezondheid. Ja. Ja, goed, daar ben ik helemaal met je eens. Het feit dat er geen kritische reflectie op is vanuit de politiek, hè, vanuit de Tweede Kamer, vanuit grote dagbladen en tijdschriften, ja, dat belooft het ergste. Ja, goed.
Matthias de Smet heeft daar boeken over geschreven. Die heeft daar hele goede interviews over gedaan. Dus ik ben niet positief over de ontwikkeling die eraan gaat komen. En wat nog het belangrijkste is, dat rechters er kennelijk ook heel weinig van snappen. Wat er nu eigenlijk aan de hand is. En dat is toch eigenlijk het laatste bastion wat... En de wetenschap zelf? Weinigen. Ja, en dat hangt natuurlijk samen met het feit dat de meeste wetenschappers op universiteiten, hoogleraren, die hebben gewoon financiële conflicterende belangen met de farmaceutische industrie, met andere industrieën. Dus die zullen dat niet snel gaan doen. Ja, het is grappig dat je het zegt. Het valt mij ook steeds weer op hoe vatbaar eigenlijk ook de academische wereld voor geld is geworden. Ja. Ik moest onlangs denken, toen dat bericht naar buiten kwam, dat in Europa geloof ik 1500 onderzoeken aan de universiteiten werden gedaan voor het Chinese leger. Dus dat is, en ik denk, dat kan toch niet waar zijn, in Nederland ook. Hè? En de reactie van de universiteit was, we hechten wel aan de academische vrijheid en we zijn al bezig met... weet je wel, je hebt enerzijds het moralistische verhaal dat je niet meer in de wapenindustrie mag investeren. En dat daar onze pensioenfondsen uit moeten. En aan de andere kant, dit soort praktijken. Maar dat is in feite toch wat nu gaande is. Ja, en dat is natuurlijk vooral de politiek aan te rekenen. Hè? We hadden 10, 20 jaar geleden heeft men, misschien al wel lang geleden, heeft men heel sterk ingezet op... op derde geldstromen voor de universiteiten, maar ook op meer samenwerking met de Chinezen. Hè? Ja. We zien nu de gevolgen daarvan. Het is vreselijk gewoon. Ja, maar dat zie je dus eigenlijk in die verschillende industrieën, dus ook in die farmacie. En dat is eigenlijk de structuur die jij hebt zien ontwikkelen. Ja, ik kan het beste refereren aan het boek Fataal, maar legaal. Van Nicolaas Freudenberger, sociaal epidemioloog uit New York. Die heeft dat uitstekend geanalyseerd en die heeft laten zien dat waar die grote bedrijven, dus die medicijnen, tabak, alcohol, wapens, auto's en voedingsmiddelen maken, dat overal waar die industrieën echt vaste voet aan de grond krijgen, gaat de gezondheid van mensen achteruit. Neemt de mortaliteit toe en wordt de democratie bedreigd. En dat is precies waar we nu middenin zitten. Ja. Het is een somber verhaal, sombere analyse. Wat staat ons te doen, afsluitend? Wat ons te doen staat is... Wij voeren dit gesprek in ieder geval aan tafel. De nieuwe wereld gaat ook moedig door. Ja. Maar dit wordt ook bekeken door wellicht ambtenaren, bestuurders, sommige politici. Wat zou er in jouw ogen moeten gebeuren? Media en platforms zoals dit, er moeten er veel meer van komen. En ik denk dat sommigen moeten samenwerken met elkaar, zodat ze sterk worden. En ze moeten ook de politiek gaan bedienen. En ze moeten proberen toch zeker die discussie aan te gaan met de reguliere media. Maar hun stem moet gehoord blijven worden. Het kan niet anders, want anders loopt het verkeerd af. Ja, en de wetenschap moet dus dan ook gedekt weten vervolgens. En wetenschappers... Om dat geluid ook naar buiten te brengen. Ja, dat zal vooral uit... Er zijn er natuurlijk in Nederland goede wetenschappers die zich daarmee bemoeien. Maar het geldt ook met name internationaal. Hè? Die mensen zich verenigen en hun stem laten horen. Ja, jij laat in ieder geval je stem horen. Dat is belangrijk. Ik dank je voor wederom een heel verhelderend en mooi gesprek. Dank je, graag gedaan. Beste kijker, als je meer van dit soort uitzendingen van De Nieuwe Wereld wilt blijven volgen, abonneer je dan op ons kanaal.